Hallo lieve mensen, welkom bij Misani Yusani. Een nieuw programma bij Culturu.com. Mijn naam is Leontien Vreken. Ik ben in het dagelijks leven theatermaakster. Ik schrijf, ik zing en ik spreek, zeg ik altijd maar. En ik heb nu de kans gekregen om dit programma te maken. En waarom? Nou, omdat ik een mening heb en omdat ik het gewoon echt wel verbazingwekkend vind hoe stil het blijft in de wereld, in de media, over alles wat er op dit moment gaande is. Ik heb een lijstje met onderwerpen waar Trump op staat, maar ook bijvoorbeeld de verkeersleiders in Su. Wat gebeurt daar? En waarom meer? Ja, Trump is gewoon eigenlijk wel een hele grote. Wat ik benieuwd ben, en daar is dit programma voor. Ik ben ook benieuwd naar wat jullie willen weten. Daarom heet dit programma Misani Yusani. Dus ik begin nu met de dingen waar ik me druk over maak. En ik hoor heel erg graag in de comments waar jullie je druk over maken. Maar laten we even gaan praten over Trump. Trump, de afgelopen week is hij beledigd geraakt door de bondskanselier Merz van Duitsland. En zijn reactie is 5000 soldaten weghalen uit Duitsland. En zijn reactie is de invoerrechten op Duitse producten verhogen. Waardoor de afzet van de Duitse markt voor Duitse producenten wordt daarmee verkleind. En de Duitse producten worden voor de Amerikanen veel duurder. Nu weet ik dat ze in Amerika heel erg graag in BMW's rijden. Dus ik denk dat Trump gewoon zijn eigen achterban nu aan het pesten is. Anyway, dat gezegd hebbende. Wat gebeurt er allemaal en waar komt Trump allemaal mee weg? Dan heb ik het nog niet over Iran. Dan hebben we het niet over Venezuela. En ik denk echt, wanneer is er een grens bereikt? Wat moet deze gek nog doen? Wat moet hij überhaupt doen voordat de Senaat in Amerika opstaat en zegt tot hier en niet verder? Of dat onze lieve Mark Rutte gaat opstaan en zegt, nou, ik ben niet echt meer jouw vriendje, want wat je nu doet, Trump, dat kan echt niet. Waar wordt die grens getrokken? De westerse wereld heeft zich altijd zo hoog opgesteld ten opzichte van andere landen. De westerse wereld, de westerse cultuur, de rechtsorde van het Westen, dat is de norm. Maar waar is die westerse rechtsorde gebleven nu Trump gewoon een president ontvoert met zijn vrouw? Trump gewoon zonder toestemming of zonder overleg een oorlog begint met Iran. En nu dus ook zonder overleg even 5000 Duitse soldaten wil weghalen. Of soldaten uit Amerika, van Amerika uit Duitsland wil weghalen. Sorry voor de verspreking, gaat de volgende keer echt beter. Maar dan zie je waar de emotie zit. Anyway, dat voor zover Trump. Hebben we genoeg gehad? Nee, we hebben nog niet genoeg gehad over Trump. Ik kijk op mijn lijstje en wat zie ik? Ik zie er staan foto. Oh ja, hij heeft het nu in zijn bolle kop gehaald om paspoorten uit te geven, speciale paspoorten, met zijn eigen kop erop. Want die wil je zien. Want jij wil een paspoort hebben van Trump met zijn kop. Nee toch? Nee, ik niet in ieder geval. Maar dan zijn we nog niet klaar. Want wat heeft hij ook nog gedaan? Hij is fucking megalomaan, kan ik je zeggen. Hij heeft natuurlijk ook het Witte Huis helemaal verbouwd. Gestoord. Er worden nu opeens ook allemaal dingen worden vernoemd met Trump. Zijn naam die komt erop. Die man is helemaal gek. Nogmaals, ik blijf erbij. Wanneer is de grens bereikt? Anyway. Oh, en dan last but not least. Trump en Suriname en China. Weten jullie waar ik het over heb? Het blijkt zo te zijn dat er best wel veel Chinees geld is geïnvesteerd in Suriname. Kan. En Trump vindt dat helemaal niet zo fijn. Want hij wil helemaal niet dat China heel groot wordt. Hij wil niet dat China heel veel invloed heeft in verschillende landen. En dus is Suriname gewaarschuwd. Suriname, je kiest of voor de VS of voor China. Lijkt me best een lastige positie voor, laten we wel zijn, een klein land als Suriname. Hoe verdedig je tegen de gekte van Trump? En, ook heel eerlijk, hoe ga je door het leven zonder de Chinese gelden? Ik leg hem bij jullie neer, want ik heb ook niet op alles het antwoord. Maar ik verbaas me over dingen en dat is wat ik gewoon wil bespreken. Waar verbaas ik me nog meer over? Nou ja,
Als we het hebben over KLM en Suriname, dan speelt er natuurlijk iets al heel erg lang. De prijs van de tickets. Nou ben ik, met Gods zegen, 1 keertje in New York geweest. En we kennen dit verhaal allemaal en het komt elk jaar, volgens mij, in de afgelopen 20 jaar heb ik het elke keer voorbij zien komen. Dus, maar we gaan het er nog een keer over hebben, want er is weer een aanleiding. Als ik naar New York ga, dan betaal ik, afhankelijk van wanneer ik ga, betaal ik tussen de 500 en 800 euro retour. We weten het allemaal. En dan wil je naar Su. Het fijne, mooie Su. Dat is waar je naartoe wil. Je wil je moeder gaan opzoeken. Hè? Of je moet iemand gaan begraven. Hè? Je wil niet, maar je moet. Je hebt verplichtingen. En dan moet je met KLM vliegen. Je moet met SLM vliegen. Je moet met een van de twee. Maar KLM, de grootste operator. Wat ga je betalen? Tegenwoordig betaal je 2500, 3500. Afhankelijk van het seizoen. Oh, december. Leuk. Wat ga je betalen om kerst te kunnen vieren met je familie? We weten het. We weten het allemaal. Wat doet Nederland? Niks. Volgens mij hebben we hier te maken met een monopoliepositie waar gruwelijk misbruik van wordt gemaakt. En het zou vaker en beter en meer aangekaart moeten worden bij de Nederlandse overheid, bij de KLM, want dit kan niet zo. Breng me bij het volgende punt. Verkeersleiders in Su. Vluchten van de KLM worden omgeleid. En dan eindig je in Trinidad of Frans-Guyana, omdat er niet genoeg verkeersleiders zijn op Sanderij. Oh sorry, ik zeg nog steeds Sanderij. Het heet Pengel Airport tegenwoordig. Excuse me. Zo oud ben ik, Sanderij. Anyway, dan ben je dus in Trinidad. En hoe kom je dan in Suriname? Want je wou niet naar Trinidad. En ik weet het niet, hè, want het is mij nog niet overkomen. Ik ben nog maar 1 keer in Suriname geweest, in 2008. Ik hoop echt heel snel nog een keer te gaan. Maar er zijn blijkbaar te weinig verkeersleiders in Suriname. En dat is een verantwoordelijkheid van de Surinaamse overheid. Er zouden 4, 5 verkeersleiders aanwezig moeten zijn wanneer er een vliegtuig landt. In Suriname zijn er ongeveer 2 verkeersleiders aanwezig en dat is een risico. Er zijn een stuk of 12 verkeersleiders nu in training. Zo heb ik me laten vertellen als ik het nieuws even goed lees. Maar ze moeten het eigenlijk volgens mij 80 hebben. En ze hebben er nu iets van 20, 25. Dus dan heb je nog steeds te weinig. En wie zegt dan dat op het moment dat jij in het vliegtuig zit en je wil naar Suriname, A, dat je goed aankomt, dat je mag landen, B, dat je landing goed gaat, want wie is die verkeersleider daar? Heeft die wel eens een echt een goede opleiding gehad? Want wie zetten ze daar neer? Nu heeft Kulturu gebeld, gemaild met KLM. En de vraag gesteld, beste KLM, kunt u dit toelichten wat hier nu gebeurt met die omleidingen? Het antwoord van KLM is, wij gaan ervan uit dat de Surinaamse overheid binnenkort ervoor zorgt, of op korte termijn ervoor zorgt, dat er genoeg verkeersleiders zijn. Dat is het antwoord. Oké. Dus je gaat geen druk zetten. Je gaat er gewoon maar van uit dat dat goed gaat komen. En aangezien het mij nog nooit gebeurd is dat ik in zo'n vlucht heb gezeten, vraag ik me dus nog steeds af, hoe zorg je ervoor dat als dit gebeurt, dat ik dan van Trinidad of Frans-Guyana wel naar Suriname kom? Wie betaalt dat? Hoe gaat dat? Is er iemand die nu kijkt en denkt, ja, dat is mij gebeurd en ik ben daar boos over, of ja, dat is mij gebeurd, maar het is geweldig afgehandeld? Laat het ons weten. En beste KLM, ik hoop dat jullie binnenkort met een beter antwoord komen. Want stel je voor dat jullie, KLM, zouden zeggen, wij vliegen gewoon niet meer op Suriname, zolang Suriname dit niet op orde heeft. Ik vraag het me af. Ik wil gewoon dit gesprek voeren. Wat gebeurt er dan? Wat gebeurt er dan bij de Surinaamse overheid? Welke reactie ontstaat daar? Maar natuurlijk ook, wat gebeurt er hier? Want natuurlijk worden mensen dan getroffen. Want mensen hier die naar Suriname moeten, die hebben daar dan enorm veel last van. Wat gebeurt er? Nou, ik zou deze discussie, dit gesprek willen voeren. KLM, laat je horen. En mensen thuis, laat jullie horen. Dan zei ik het al, of misschien heb ik het nog niet gezegd. Ik ben politiek actief.
voor een partij. En ik vind echt dat meer van onze mensen politiek actief zouden moeten zijn. En ik krijg heel vaak de vraag, ja maar hoe doe je dat dan? En waarom zou je dat überhaupt doen? Wat levert het op? Nou, ik zit hier nu alleen, omdat dit de eerste aflevering is. Maar ik hoop een volgende keer een gast te hebben aan tafel. Zodat een gast uit de politiek, waarmee ik dit kan bespreken. Want ik vind het gewoon belangrijk dat er meer mensen van kleur, meer mensen met migratieachtergrond politiek actief worden. Hier in Nederland en in waar je ook bent, word politiek actief, word lid van een politieke partij. Zo ben ik namelijk ook politiek actief geworden. Je moet eerst lid worden van een politieke partij. Vervolgens moet je binnen de partij dingen gaan doen. Ja, flyeren, langs de deuren. Je moet campagne voeren. Maar er zijn ook bestuursfuncties. En er worden heel vaak ook trainingen gegeven. En als je gebruik maakt van de trainingen, van de workshops, dan kan je zien hoe het gaat. Hoe moet je debatteren? Wat gebeurt er binnen een gemeenteraad? Hoe werkt de Provinciale Staten als we het hebben over Nederland? Dat zijn dingen die je dan leert. En ik zit dan toevallig bij D66, maar ik ken genoeg mensen van kleur die ook bij andere partijen zitten, zoals de VVD of bijvoorbeeld bij GroenLinks, PvdA. En ik ben gewoon benieuwd naar hun overtuigingen en hun beweegredenen waarom ze politiek actief zijn geworden. Ben jij politiek actief? Laat het ons weten in de comments. En je kan trouwens zelf ook heel erg actief zijn door deze aflevering. Misani Yusani, stuur hem door naar iemand waarvan jij weet dat die persoon nooit stemt. Iemand waarvan jij weet dat hij zich alleen maar ergert aan politiek en altijd aan het kletsen is erover, maar er zelf niets aan doet. Jij kent één zo'n persoon. Stuur deze aflevering even door en laat ze meepraten, want ik wil dit gesprek ook voeren. Misschien nodig ik ze wel uit, hier bij mij aan het bureau, aan tafel, van joh, vertel, waarom ben jij niet lid van een politieke partij? Want dat is natuurlijk ook een goed verhaal. Nou, ander onderwerp. Kulturu.com is ook bij de Surinaamse ambassade geweest. Op bezoek, op uitnodiging, want er is iets heel erg bijzonders gebeurd. Namelijk, een heel groot collectief is in gesprek gegaan met de ambassadeur van Suriname als vertegenwoordiging van de diaspora. Suriname wil heel erg graag een beleid ontwikkelen voor de diaspora en ze willen een visie ontwikkelen. En dat doen ze nu door een soort van consultatierondes te houden. Ze nodigen allemaal mensen uit waar ze mee in gesprek gaan om te horen hoe kijken jullie tegen deze situatie aan, tegen dit onderwerp aan. En ik vraag me af, ik val onder de diaspora. Ik ben half Nederlands, half Surinaams. Voor de mensen die het zich afvragen. Mijn vader was een echte Zeeuw. Mijn moeder is een Agart Peroti. Ja, inderdaad, een Agart Peroti. Ja, maar ik heb uw naam gedropt. Sorry. Anyway, ik ben dus diaspora. Maar voel ik me nou echt zo op die manier verbonden? Word ik bereikt überhaupt door de ambassade? Ik stuur af en toe, of niet ik, maar mijn moeder, daarvan weet ik. Mijn moeder stuurt heel vaak dozen naar Suriname. En natuurlijk wordt er geld overgemaakt. En iedereen kent dat. Maar er is dus een economische afhankelijkheid van Suriname aan de diaspora. Wat voor beleid gaan ze daarvoor ontwikkelen? Ik weet dat ik recht heb op een stukje grond in Berseba, Plantage La Prosperité. Ik weet van een aantal van mijn nichten en mijn zus, die hebben dat gedaan. Die hebben zich geregistreerd. Ik heb dat niet gedaan, ik ben daar niet zo mee bezig. Maar stel je nou voor dat de Surinaamse regering daar heel erg actief mee aan de gang zou gaan. Zou dat leuk zijn? Wat zou dat Suriname opleveren? En hoe kan ik daar dan gebruik van gaan maken? Het zijn vragen waar ik het antwoord niet op heb, maar let's discuss. Dus, heb je wat te melden? Zet het in de comments voor mij. Voor zover denk ik dat ik ben als ik naar mijn blaadje kijk. De vraag die ik heb is, als we het hebben over politiek en maatschappij, wat wil jij uitgelegd krijgen? Wat is nou waarvan jij zegt, hey Leontien, Misani Yusani, hey, dit is mijn ding, ik wil dit weten. Share it. En wat ik je ook nog wil vragen is, wat is jou opgevallen in het nieuws? Waar maak jij je druk over? En wat moeten wij hier bespreken? Nou,
Misani Yusani, oftewel politieke maatschappij. Dat ben jij. Lieve mensen, tot gauw. Next time. Doei. Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuis kijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. www.puturu.com for the generation then.